Wat als een doodnormale renovatie van de riolering in de Hyacinthstraat begon, eindigde in het blootleggen van een middeleeuws kerkhof. Onder het wegdek naast de Lintse kerk bleken 4 skeletten te liggen. Het nieuws ging als een lopend vuurtje door de buurt. Ik stond zeg maar daar zo ongeveer en toen zag ik daar al in de hoek, dan zag ik zeg maar dat skelettenhoofd. En als je daar op een bepaalde plek stond, dan keek die echt recht aan in je ogen, zeg maar. Het zag er heel eng uit. Bijzonder. En ook best raar als je erover nadenkt, want mensen rijden hier normaal gewoon overheen. En dan bedenk je dat hier mensen liggen. En waarschijnlijk liggen ze er al vele eeuwen, sommigen op een wat vreemde manier begraven. Met de neus voorover en de handen gebonden op de rug, dus dat is toch wel een beetje spannend. Dat zou kunnen duiden op een criminele begrafenis. Het kan inderdaad zijn, de suggesties zijn al gewekt omdat het eventueel misdadigers kunnen zijn geweest, maar dat blijft giswerk op dit moment. Door de vondst lopen de werkzaamheden een week vertraging op. De skeletten worden nu onderzocht in Leiden.